Een hele goeie joen en welkom bij de allereerste aflevering van Clipcar Plus van het nieuwe jaar. En ik ben heel blij dat ik er weer ben. Vliende hier koeken net bijwezen, want ik heb een twaalling gekregen. Maar gelukkig hier ik in Brecht een hele goeie vervangster. Maar om te vieren dat ik er weer ben, komen we de komende week maar liefst 10 keer bij die in de huiskamer met Clipcar Plus. En we doen een heel soort leuke dingen. We beginnen ook heel leuk trouwens, want we beginnen in Akrum bij Key Productions. Om bij de opnames van de Friestalige single van Iris Kroes te wezen. Dadelijk praat ik met haar over haar wensken en dromen voor het komende jaar. Maar eerst eens even zien wat we nog meer doen. Ach Femke, wij ben ik heel blij. Daar stoden we best vanzelfs. We joggen deze week bij de nieuwe jazzy hip-hop band The Cool Quest. Die had roots in Snits bij het Bogeman College. Bij Noorderwien is Sipke de Boer. Die had een nieuw extra deluxe albumopname. En kust stemmen op Iris Kroes en The Cool Quest. En vanzelfs de populairste clip van de laatste aflevering. Maar we beginnen vanzelfs met de allereerste videoclip van de Jong. En die komt van een band dat we dadelijk ik bij op besieten gaan. De band die al mij op de popronde en wie ik die op de landelijke radio. Ik heb het door Cool Quest. The Cool Quest coming with some new fresh sounds to your eardrums, listening, get impressed. New style, new name, new concept. Make a move, show an improved process. That's how we do it. It got us obsessed. Stay cool, don't lose the sharpness. On the quest for the conquest. Yo, we're conquering you fools on a contest. No. The Cool Quest coming with the new harvest. Those crops are grapes, so you are garbage. So you better move with Tarsus. Don't stand in my way, don't step on my carpet. Wrong move, wrong department. Just scram, little man, to get the fuck out my garden. For I turn into a Spartan. So when I raise my shoes, you better put on your harness. Jump, it's the Cool Quest. Huh. Oh yeah, it's the Cool Quest. Jump. On a quest for the freshness, it's the freshness. Bring a nice cold beverage from the fridge, so taste it, don't waste it, cause it's not like the average. Our style is distinguished, you get your ego diminished to the size of a midget. So you better eat some spinach, you get your ego back before you participate in the scrimmage, fools. So when I spit my written lyrics, I'm never inhibited with the sickest riveted gimmicks, the levels unlimited. Taking down all the hypocrites, they're no match for this, no, not even a little bit. The Cool Quest is prohibitive, so don't act ridiculous. You do what's better by admitting it. So raise your hands if you're feeling it, while we're bringing it, y'all. They're bringing it, they're bringing it. Y'all, it's the Cool Quest. Huh. Oh yeah. It's the Cool Quest. The Cool Quest is al een skofke dwande, maar de band kwam nou pas met een videoclip. En dat wie voor u vanzelfs reden om er als de bliksem heen te gaan voor een interview. Yo, welkom bij Clipcar. Wij zijn de Cool Quest en we zijn hier in mijn gigantische crib. En, ik woon hier anti-kraak. Het was het oude provinciehuis. Ik heb hier alle ruimte. Ik ben Vincent, ik ben 23
En ik ben de vocalist van de Cool Quest. Ik ben Ilse, ik speel basgitaar in de Cool Quest. 21 jaar, ik kom uit Koudem en nu ben ik al 3 jaar in Zwolle, dus mijn 3 jaar ook daar ben je. Ik ben Arjen Schipper. Ik kom uit Isbrechtsum. Ik speel saxofoon. Samen met Pieter Klaas spelen wij in het Broken Brass ensemble. Ik schrijf de teksten. Ja, ik heb ook wel invloed op de muziek. Ik ben Pieter Klaas. Pieter Klaas de Groot. Ik ben drummer van de Cool Quest. En ik probeer het zo een beetje te regelen hier. Vanuit de muziekschool en vanuit de school kennen Pieter Klaas, Ilse, Sander en ik ook hoor. Ja, ik zat eerst gewoon in een hip-hop formatie met een DJ en een rapper en een beatmaker. En op een dag kwam ik Vincent in op een jam sessie en ik zei ja, we moesten even meedoen. Ik was daar toevallig, want Arjen, de saxofonist, had me uitgenodigd. En die zeiden dat zij daar gingen jammen, want het was voorheen een jazz bandje. Toen hadden we Mixtapenburg One, dat hebben we toen een beetje als projecttune. En daarna woonden we gewoon beter. Nou, ik ben op mijn 14e volgens mij begonnen met spelen, met basgitaar spelen. Heb ik eerst in een popworkshop bandje en heb ik mezelf wat oorleerd, heb ik periodieën en op een gegeven moment kwam ik naar mijn 4e, dus ben ik naar de muziekschool gegaan. En daarna ging ik naar Bogeman in Snits, is in Koudem. En ja, daar heb ik de muziekschool, heb ik de rest van de jongens, behalve Vincent nog, heb ik daar leren kennen. Ik ben Sander, ik kom van Vlieland, daar ben ik geboren. En nu ben ik inmiddels 20 en hier in Leeuwarden bij Vincent. En ik speel toetsen in de Cool Quest. Ik zat natuurlijk op Vlieland, maar ik wilde wel heel graag muziek maken. En toen heeft mijn moeder volgens mij op trompetles gedaan, daar. Want er was wel een fanfare, daar kon ik wel mee spelen. En dat heb ik toen gedaan. Ja, is het nou jazz, hip-hop, pop? Hoe zoest de Cool Quest omschreeuwen, Matte? Ja, het is, ik zou eerst zeggen heel erg jazzy, maar we zijn nu bezig met van allerlei invloeden. Dus ja, nou echt met allerlei muziekstijlen te vergelijken of omschrijven, dat is lastig, denk ik. De band is de rond die Drok West met haar deelname aan de popronde. Ze binnen selecteert u 1000 bands en het is de 2e keer dat ze meedoen aan dit landelijke muziekfestival. Dat de afspeelt in 31 steden in Nederland. Ja, heel veel mensen, dat is juist vooral op Facebook hebben ze een pagina en dan juist echt per weekend dat we spelen, alle hebben meer likes en dus mensen die volgen dus dan ik weer. Friesland vreegt hem nou nog wel even of Ilse nog vrijgezel is. Nee, ik ga nou al volgens mij oorlien met Vincent. Vincent? Ja, Vincent. Als uw verslagjouwer Douwe Talma Vincent even vreegt, komt de aap uit de mouw. Nou, dat zegt ze ook elke keer, joh. Maar dat is dus, dat is haar tweelingzus. Lisa heet ze. En ja, daar is ze verschrikkelijk jaloers op altijd. Ja, ze probeert ook wel eens wat, maar ze lijken gewoon heel erg op elkaar. Hier, kijk, ik heb wel een fotootje bij me. Dus ja, dat is Lisa, zeg maar. Ja, die lijkt er inderdaad wel soort op. Sprekend hoor, ik raak zelf ook wel in de war. Maar goed. Kijk, Lisa heeft geen moedervlekje onder haar ogen, dat viel ze wel. Oh ja, ja duidelijk. Hier, daar zie ik het. Daar zie ik het dan, hè. Ja, anders zie je het niet, echt niet. Maar wat raar dat ze dat dan gewoon op camera dan zo vertelt. Ja joh, maar ze spoort voor een meter. Ze kan wel heel goed bas spelen. Dit hebben we in 84 hier clip kan nog nooit meemaken. Nou, dat zal er ook wel niks klopje van het verhaal hoe het Vincent bij de band kwam is. En ik had een relatie met Lisa, dat is dus zus van Ilse. En daarmee zat ik altijd op line dansen. Dus ja, ik hield wel van country en zo. Maar ja, Lisa vroeg dus of ik, zij zocht een frontman en het liefst een rapper. Nou, ik ben altijd overal wel voor in. Maar nooit werd de neiging gewoon om bij Verom te grepen naar die country? Nee. Want die jest het soms nog wel in die stem bij Verom, hè? Ja, klopt ja. Maar soms dan doe ik nog wel eens wat pasjes op het podium.
Maar hij wordt vooral Pieter Klaas heel erg boos altijd. Die zegt van kappen, man, dat past helemaal niet bij de Cool Nou, Quest. ze kent wel weer mij die onzin. Hoe zit het met de toekomst? We gaan dit jaar zijn we druk bezig om nu allemaal nummers te verzamelen voor een album. Die willen we dit jaar als het goed is uitbrengen. Dat lijkt ons heel tof. En ja, we zijn een beetje aan het ontdekken wat we daarmee gaan doen. En volgend jaar, het jaar daarop, zeg maar, willen we gewoon op alle festivals staan. Het liefst. Dat zou tof zijn. 2012 wie het jaar voor Iris Kroes. Ze won de finale van de tweede editie van The Voice of Holland. En daarna roen het storm met haar carrière. Intussen is het alweer 2013 en is ze dwanden maar de opnames van haar nieuwste single. En die is in het Fries, Iris. Ja, dat klopt. Die is in het Fries en hij heet Thuis. En nou, ik denk, ik wil echt iets doen wat echt bij mezelf jet. En ik denk, nou, dan moet het natuurlijk wel in het Fries. En dan moet het ik een beetje thuis kennen, omdat ik thuis ik heel fijn vind om hier te wezen. Ja. Een Frieske single. Hoe just nou het verdere vriend van die carrière? Wat worst je vertellen? Ik wil heel graag mezelf litereren. En ik denk dat dat nou, in het Fries eigenlijk wel het beste lukt. En ja, ik dacht, volgens mij is Nederland wel weer aan een mooi Fries noemen. Dus ik ben heel benieuwd wat iedereen ervan vindt. Maar ik ben er zelf wel heel blij mee. Maar betekent dit nou echt dat al die noemers die je nog schreeuwen en die op die tweede plaat komen zullen, ik al hier in het Fries binnen? Nee, dat net. Misschien dat ik nog wel, want ik vind Fries wel, het is een hele mooie taal, maar het is ook heel lastig. Want we ben ik echt druk bezig geweest met de stavering van alle. Heel goed. Want dat is ik net altijd even makkelijk. Maar nou, waar weet, misschien dat er nog wel een Fries versje komt. Maar nee, het is net zo dat mijn hele tweede album helemaal in het Fries is. Dat net. Maar voor The Voice wist ook gewoon een famke dat heel graag mijn muziek wandelen, graag zong, graag spelen. Hoe is dat nou? Ja, dat is nou alleen nog maar erger worden, zeg maar. Het is heel raar om van die hobby ineens die werk te maken. Want ik doe nog steeds wat ik het allerleukste vind om te doen. Jongen en muziekmeidjes en versjes schreeuwen. En ja, ineens is dat die baan, zeg maar. En nou, ik geniet er echt van, want ik doe zoveel leuke dingen. Dus ik hoop dat ik het nog heel lang mijn meidje mij. En hoe just het komende jaar? Ik zeg het komende jaar dat ik nog steeds met muziek bezig ben. Ik hoop dat mijn tweede album dit jaar nog uit kan brengen. En ik ga in 2014 de theater zien. Wat voor kant is muzikaal op? Want het is toch een beetje bekend als het famke met de harp. Wat licht klassiek misschien ik wel. Is dat een kant die het opworst? Nou, net klassiek, want ik ben zelf helemaal net klassieke harpist. Ik vind het heel mooi met de luisteren, maar ik ken dat zelf net zo goed. En dus ik net echt mijn ding. Ik vind het echt leuk om naar je ding te experimenteren. Daarom bij de nieuwe single die ik nou opneem, ben er striekers bij. En in de theater toe game ik mijn striekers en harp game. Zwaag je dat we hele mooie arrangementen willen maken van popnoemers. Dus maar echt, nou, ik noem bijvoorbeeld van de Swedish House Mafia. Dat gaan wij dan doen, mijn striekers en mijn harp en mijn liedse band erbij. En dat liep me wel, ik vernijend in de muziek. Grote plannen dus? Ja, grote plannen. Ja, klopt. En hast nog wel een beetje tijd voor hobby's? Nou, mijn hobby is nou mijn werk. Dus ja, voor de rest heb ik net echt een spectaculaire hobby. Nee, heel saai. En wat is de planning? Wanneer kennen wij thuis Sjen en Jerre? Je kennen thuis Sjen en Jerre, ik denk eind januari of begin februari. Ja, dan mag toen muziek ik vanzelfs net te lang praten, want de mag het toch vooral Jerre. Die nieuwe single van Iris die lit nog even op een wachtje, dus pakken we er even een oren bij. Iris Kroes maait Noordpoolorkest in de Frieske versie van Higo de la Luna. Iemand begrepen, niemand wacht het ontein. En liek als een legende. Dosis naar mij wende de wier, iets wrakselt weer. Leeft er nog het stiepe, bij een noorden nooit verslaan, je en het vier. Kleur je mij de klanken, viel de meldij, noten nu te flanken, noemde je mij. Noten hebben we aan voel, liek als dat en mij, we zullen nooit missen. Het zijn net om het zissen, we gaan voor het geheel, smelt in toren die.
oors op til. Het maakt juist blauwe zijn. Iemand mag begrijpen en niemand wacht het ontein. En liek als een legende, dat zo snel niet wende de weer niet wrak zult weer. Leefde nog het stiepen bij je nooit en nooit verslaan je en het vier. De mannen en zinnen, nog je daar in een donkere jondo en ik. Wij binnen eeuwig in verbond, want ik bad stilte is wat oors op til. Just blue side. Kleur je mij de klanken, viel de meldij, noten nu te flanken, noemde je mij, noten hebben nooit voel, liek als door mij, wist je kon nooit missen. Het zijn net om het sissen. Begin van het geheel smelt in door de diep. De mannen en zinnen, lucht je daar in een donkere jondo en ik. Wij binnen eeuwig in verbond, want ik bad een stilte is wat oors op til. Just blue side. Sipke de Boer had een nij album. En hij weer daarvoor te gast in de radiostudio van Noorderwien. En wij winnen erbij. Squon, lees in de hoeken, lipstick, laat het nooit mij. Die jas hing het om de kapstok, het docht me denken on die, het docht me denken on die. Mijn gezicht on de morgen, de tijd vliegt voorbij. Ik zou er alles voor hoe gaan, om nog een keer mijn tijd, om nog een keer mijn tijd. Ga je nou te volle te zezen, ga nog maar een keer bij me deel. Neem me dan mooi nooit in hemel, leef mij net in mijn hel. Ik ben Sipke de Boer en ja, ik maak muziek en heel praat muziek, zit in meerdere bandjes. En komt weer een nieuwe cd van me jongen. Ja, Uitgelok is een nieuwe cd, dus voor mij staan 11 versjes op, een peer, hele serieus en ik een soort kolder, wat meestal ik van gewend ben natuurlijk. Het is een goede mix van alles wat. Het is wat steviger als mijn vorige plaat, het neigt wat meer naar de rock en het is ook mijn band, het vorige weer akoestisch. Het is gewoon echt ja, wat steviger. Ik heb vorige keer bewust akoestisch dienen om, het is vaak lastig om drumgoed op te nemen. Nou goed, dat kost dan gewoon een protje geld en dat moet er op dat moment wel wezen. Dus en nou hier wat meer budget en dan kan je een grotere studio pakken en dan kan je zulke dingen als drummen goed opnemen.
Kijk, ik luister natuurlijk altijd al naar vrij stevige muziek. Dat ik altijd al hand. In eerdere bands wie ik steviger dan dat ik letter die in heb. Ik heb een prot in coverbandjes zitten. Dus ja. Dus ja, ik vind alles eigenlijk wel mooi, maar het zijn vers van invloed dat huddere werk. Dat denk ik wel, ja. En de kolde dingen, de kale joukers, maar die worden op een wat meer altijd wel gauwer oppikt. Hè? Op de vorige zit ook wel variatie, maar de rustigere, serieuzere dingen wel langer altijd oppikt. Dus soms een beetje ik een bepaald beeld van. Er zit gewoon echt een paar textueel best wel mooi wat jipgeendere dingen bij, maar ja, het krijgen we dat oppikt. Nou, sowieso na de CD-presentatie een heel soort optredens en we zijn bezig met DVD. Mooi alle nummers van de CD, we hebben 2 clipjes maken, maar bij elk nummer op een CD komt een videoclip bij. En dus dan kan je maar wel wat draaien op televisie. Clipcar Plus. Ja, dan ben we al haast weer aan het eind van dit programma komen. En traditioneel zeggen we dan altijd even hoe sto stemt hast op de clips de oranje weken. Nummer 3. Spotrockers, maar niks voor kerstmis. Nummer 2. Jan de Vries, maar Jente. Sluit nou maar die oogjes, ga nou lekker slapen, huid hem en die waken overheid. Nummer 1. De doeleersen Mai Baba en Vrije Friezen. Vrije Friezen, Vrije Friezen, dat zijn wij. Vrije Friezen, Vrije Friezen, dat zijn wij. Vrije Friezen, Vrije Friezen, Vrije Friezen, dat zijn wij. Vrije Friezen, Vrije Friezen, Vrije Friezen, dat zijn wij. We zijn echt Friezen, wij gaan niet te verliezen. Nee, wij springen net samen uit de baan. Lid die Hollanders maar van ons sissen, die hoeven wij niet uit te lissen. Want wij ben je dus in ons heitelaan. Ja, de simmer, die zit weer van de door. Gezellig in de zinnen, oh, het zit er mij ook hoor. In Friesland is oorlog van alles te redden. Er is volle meer dan een dag te oversterren. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echte Friesen en dat weten wij. Wij vrije Friesen jou en nimmer neer op. We zetten us heiteland ver op de kop. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echte Friesen en dat weten wij. Wij vrije Friesen jou en nimmer neer op. We zetten us heiteland ver op de kop. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echte Friesen en dat weten wij. Wij vrije Friesen jou en nimmer neer op. We zetten us heiteland ver op de kop. Vrije Friesen, Vrije Friesen, dat zijn wij. Vrije Friesen, Vrije Friesen, dat zijn wij. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echte Friesen en dat weten wij. Wij vrije Friesen jou en nimmer neer op. We zetten us heiteland ver op de kop. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echte Friesen en dat weten wij. Wij vrije Friesen jou en nimmer neer op. We zetten us heiteland ver op de kop. Kies deze week weer stemmen op de volgende videoclips. Cool Quest, maar It's the Cool Quest. Iris Kroes, maar de Frieske versie van Higo de la Luna. Wij binnen eeuwig in verbond, want ik bane zilter is wat oors op teer. En als laatste vanzelfs de doeleersen en Baba, maar Vrije Friezen. Wij binnen vrij, dat binnen wij. We binnen echte Friesen en dat weten wij. Surf naar clipcar.nl en breng daar die stem uit. En dit wie hem alweer de allereerste aflevering van Clipcar Plus van 2013. Vanuit Key Productions in Akrum, mai
Iris Kroes. Tak een weekje sneun, dan binnen we er weer. Maar kies nog net genoeg krijgen van Clipcar Plus. Surf dan even naar clipcar.tv of zeg alle dagen om 4 uur middags en 12 uur nachts. Want we binnen er 24 uur per dag. Heel graag, tak een weekje. Hoi.